Ik ben Jasmijn en ik maak elektronische indiepop. Ik wilde eigenlijk helemaal niet meedoen met deze wedstrijd, maar ik zag het eigenlijk soort van als een inspiratie, omdat er ineens weer een hele Eindhovense scene op staat om iets in te sturen. Door corona is iedereen ook muzikaal wat lokaler misschien gaan kijken al. En daardoor ben ik ook geïnspireerd door Eefje de Visser en Vrouwtje. En dat vind ik van die super vette artiesten die in principe ook wereldwijd zouden kunnen gaan. Eindhoven heeft echt die hele scene, die hele muziekscene. Omdat het ook de eerste scene is die ik denk ik heb ontdekt. Maar daar voel ik me thuis. Ik wil anti-kraak, schrijf me in bij Trudeau. Ben geen kraakpiraat, 59 bruto, daarmee haal ik het niet. De broodzaak dicht, kleine bergbrand, geen licht. Straten failliet en McDonald's staat kiet. Eindje, hou het even lokaal, man. Hier in de Eindhovense taal dan. Zoeken naar een baan, maar ze nemen me niet aan. Doe me dan niet aan, man. Ik wil nog niet gaan, heb geen huis en nog geen baan. Laat me even staan dan. Want ik moet weg, dus dat ik het toch even zeg. Maar daar koop ik niks van. Doe me dan niet aan, doe me dan niet aan, doe me dan niet aan, man. Klaar. Misschien is het triest dat de kunstenaars, kluizenaars wat kunst buiten leeft. Artiest verstikt, pizza bakker plaatst delict. Domino's floreert waar de local het begeeft. Eindje, het klein wel. Hou het even lokaal, man. Eindje, zijn jou. Hier in de Eindhovense taal dan. Zoeken naar een baan, maar ze nemen me niet aan. Doe me daar niet aan, man. Ik wil nog niet gaan, heb geen huis en nog geen baan. Laat me even staan dan. Want ik moet weg, dus dat ik het toch even zeg. Maar daar koop ik